We staan vandaag op de markt in Oostburg en de stelling van de week luidt: in Westzees-Vlaanderen is het goed vertoeven. Benieuwd naar de reacties? Kijkt u met ons mee op deze laatste warme dag. Ja, daar ben ik het helemaal mee eens. Wij komen hier elk naseizoen. Staan we op de camping in de Zwinhoeve voor 2 maanden. En dat bevalt ons prima. En dan gaan we 's ochtends lekker fietsen en dan knokken fietsen. En dan gaan we zo over het strand lopen. Een beetje haaientanden zoeken. En zo vermaken we ons. Dat doen we tot nu toe al een jaar of 7, 8 denk ik. Dus en als het zo kan, dan blijven we daarmee doorgaan. Zeker weten. Wij staan hier al 52 jaar op camping Groede. Wij komen voor de zee en de natuur. Het is rustgevend, het is goed. Het is hier goed vertoeven. Dat is juist, ja. Het is wijd hier, het is ruim, de polder is mooi, je kunt er fijn fietsen. Het zwemmen is buitengewoon mooi. Ik heb alleen maar positieve reacties. Ja, ik vind het prettig hier in Nederland, deze buurt van Nederland, omdat het weer zo mooi is. En die mensen zijn heel leuk. En ja, ik kom weer terug. Het is nu natuurlijk wel druk vanwege de vakanties, maar het is niet zo druk als in de andere streken van het land. Ik vind hier prettig wonen. Ja. En mag ik dan vragen waar u woont? In Breskens. Ja. Ja, naar onze zin. Als je nou richting Sint-Kruis rijdt, met die kreken, die zijn ook ontzettend mooi, vind ik. Ja. Ja, dit is hier geweldig. Wij komen hier elk jaar. Het is gewoon super mooi. Lekker uitwaaien, ijsjes eten, de omgeving, frisse lucht, zeelucht. Of niet, Jay? Ja. Ik vind het ook heel leuk. Het strand, zwembaden, de camping. Ja, we zijn hier gewoon... elk jaar komen we hier heerlijk terug. We vinden het gewoon mooi. Samen met opa, oma, hè. Nemen we altijd mee. De kleintjes nog, hè. De jongste kinderen zijn ook altijd erbij. Dus met z'n allen maken we gewoon een fantastische tijd van, hè. Ja, inderdaad. Het is voor het 6e jaar dat we hier op vakantie komen. Vooral voor te fietsen. We hebben deze week al iedere dag 30, 35 kilometer gefietst in de morgen. En ja, van Katzand naar Retranchement, naar hier, Breskens. De hele streek verkennen en het is dus zeer aangenaam. En nu en dan een keer stoppen voor iets te eten en te drinken, dan nemen we er graag bij natuurlijk. Hè. Als we altijd terugkomen, is het dat het goed is. Hè? En wat ons opvalt, maar we ook om vriendelijke mensen. Heel vriendelijke mensen. En dat doet deugd. Ja.